meer dan 60. De investeringsmaatschappij LRM stelde vandaag haar jaarverslag 2011 voor. En dat was meteen een recordjaar voor LRM. We hebben meer dan 60 miljoen euro geïnvesteerd in nieuwe bedrijven of bedrijven die wensen te groeien, ook in het ontwikkelen van infrastructuur. Je moet daar telkens een factor van 4 eigenlijk bovenop tellen, want wanneer wij 1 euro in een bedrijf investeren, gaan de banken ook of andere investeerders ook iets doen. Dus het gaat toch over meer dan 200 miljoen euro zuurstof voor bedrijven. Een winst van 10,5 miljoen euro werd gerealiseerd door de verkoop van aandelen. We hebben een aantal zeer goede investeringen gedaan. We hebben ook een aantal participaties kunnen verkopen, zoals ASAP, zoals VCST, zoals Bruinings. En vaak verkopen we aan de familiale aandeelhouder zelf. Dus risicokapitaal betekent niet dat je als ondernemer je bedrijf kwijtraakt. LRM zit ook met een historische erfenis om de overgebleven mijnterreinen nieuwe horizonten te verschaffen, zoals hier in Beringen, waar B-Mine in de startblokken staat. Het project krijgt momenteel veel kritiek. Het geplande shoppingcenter zou te groot zijn. Het is meer dan shopping. Het is een bouwproject voor 200 miljoen euro. Dat betekent veel jobs. Eens als de bouw gerealiseerd is, kunnen er 650 nieuwe jobs bijkomen. Dat moet je ook bekijken. Het gaat ook over cultuur. Het Vlaams Mijnmuseum komt er en het gaat over ontspanning en wonen. De mobiliteit rond B-Mine is een heikel punt. Ontsluiting van B-Mine is de Achillespees, maar heeft in wezen niets met shopping te maken. Wanneer je de mijnsite van Beringen wenst te ontwikkelen, moet je er volk naartoe trekken en een activiteit voor die mensen doen. Dus mobiliteit is altijd een probleem wanneer je B-Mine herbestemt en heeft niks met shopping te maken. Ja, een ander dossier is het themapark in IJssellanklaar, wat ook al jaren aansleept. Hè? Vandaag stellen we ook een masterplan voor wat er kan komen. En we hebben nu al daar zeer hard op gewerkt. En de volgende maanden gaan we echt met concrete realisaties komen. Gaan we zeggen welke deelprojecten we met welke partners gaan doen. LRM wil in de toekomst blijven inzetten op innovatie. Om bedrijven de nodige goede grond te geven en om te kunnen ontkiemen, bouwen we incubatoren. En zo hebben we al een heel netwerk van incubatoren uitgebouwd. Bioville, Energyville komt er in Waterschei. Greenville zal opengaan in september rond Cleantech. En zo bouwen we ook de Research Campus Hasselt, de oude Philips-site, verder uit. En dit zal ook een nieuwe technologie-hotspot ver buiten Limburg moeten worden. Het thema van de jaarvergadering vandaag is bouwen aan de toekomst. Als ik alle bouwprojecten die op stapel staan optel, is dat meer dan 500 miljoen euro. Toch belangrijk, hè? Men spreekt vaak over Europa is enkel bezig met besparingen, maar moet ook een strategie hebben voor groei. Macro-economisch typisch doe je dat door grote infrastructuurprojecten. Maar in feite zijn we dat al in Limburg aan het doen en hopen we dat we dat kunnen blijven doen en de nodige vergunningen zullen krijgen om het te doen. Het volledig jaarverslag van LRM kan je nalezen op deze website.